Voorsprong loopt verderop voor één dame aan de leiding. Anthony Sermanova, dat is de koploopster op het moment. 40 seconden voorsprong, 40 seconds is the gap at this moment for the rider in the breakaway. The rider from the Czech Republic, Anthony Sermanova, is leading the race at this moment. 40 seconds on the way here to Waterslei with 4 more laps of racing to do. 4 ronden zijn er nog te doen als ze hier zo meteen gaan melden. Dus 1 koploopster, de dame dus uit de nationale selectie van Tsjechië, Anthony Sermanova. En die had de laatste meter voorsprong van 40 seconden. We gaan er hier op de aankomst het klokje zo meteen bij pakken om te kijken wat de actuele stand van zaken is. Met dus de leidster in de wedstrijd. Nog 4 ronden te doen hier zo meteen bij Passage. Weg dus naar de doeken van CSU, scherper, slimmer en schoner, maar ook van Chapeau Catering. Mooie namen in de kopgroep der sponsoren met onder andere Grouwels Vastgoed, maar ook Gepla, U-Afbouw Professional. Gaan we kijken naar de auto's die hier gaan naderen. Kijken of we de Tsjechse dame al kunnen ontwaren daar tussen de naders door. Komt zij zometeen hier richting de start-finishlijn met nog 4 ronden op het rondebord. One rider in the lead is the rider from the national team of Czechia, Anthony Sermanova. Last time gap given was 40 seconds for the rider in the lead on the bunch. 40 seconds. Dit komt dus het laatste beetje verschil volgens de radiotour. We gaan hier zo meteen op de aankomstlijn ook het klokje bijpakken. En dan weten we wat de voorsprong is voor de dame aan de leiding. 4 ronden zijn er nog te doen. 4 ronden nog. 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. Anthony Sermanova is the rider in the lead. The gap 40 seconds with 4 more laps of racing to do. 4 ronden zijn er nog te doen. Laatste week tijdverschil 40 seconden. Klokje loopt. Vier ronden is nog te doen met dus de jonge dame aan de leiding namens de nationale selectie van Tsjechië. Is inmiddels hier al een kleine half minuut geleden gepasseerd. Je kunt het allemaal meekijken op de grote klok hier aan de finishlijn. Daar de voorboden van het peloton die hier zo meteen gaan passeren. 4 more laps of racing to do. 1 rider in the breakaway. The bunch is on 40 seconds. 40 seconden achterstand ruim voor het peloton hier bij Passage. Met nog 4 ronden te rijden. More than 40 seconds is the gap at this moment. Gaan de dames hier passeren met nog 4 ronden te rijden. 4 ronden zijn er nog te doen voor de dames hier passerend. 4 more laps of racing to do. Time gap 45 seconds at this moment. 45 seconds for the rider in the breakaway. For 5 seconds for the rider in the breakaway. The Czech rider Anthony Sermanova. 4 ronden zijn er nog te doen voor de dames hier passeren. 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. Dames hier passeren zitten op 1 minuut en 30 seconden. 1 minute and 30 seconds behind the first rider in the race. 1 minute 30 seconds behind. With 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. 4 ronden zijn er nog te doen. De dames hier passeren. Zitten er ook nog diverse rensters tussen de volgerskaravaan. Met nog 4 ronden te doen. 4 more laps of racing to do. Time gap at this moment 1 minute and 50 seconds, 1:50. Langs de doek van Loka Bouw, duurzaam bouw en verbouw. Ook de Jacques van der Noord de auto's, ook een van die fijne sponsoren van deze Ladies Challenge hier op Waterslei. En allemaal natuurlijk ook met de fijne ondersteuning van MH Road Styling, onbegrensd in reclame. 4 ronden zijn er nog te doen voor de junior dames. Ook de dames die hier gaan passeren. Kijken we even naar het klokje. Zitten dan zo'n beetje op 2 minuten en 40 seconden. 2 minutes and 40 seconds behind the first rider in the race. 2 minutes and 40 seconds behind. With 4 more laps of racing to do. Encore 4 tours. 4 ronden zijn er nog te doen. Hier ronden dus nog te rijden voor alles iedereen die hier passeren. Kijken richting de ambulance van Sportdokter Sprint NL.
En ook daar al in zicht is deze wagen die zo meteen op 4 ronden zijn te doen. 4 ronden zijn er nog te doen met de klok op 3 minuten en 10 seconden. Voorsprong voor de wedstrijd op nummer 50 seconden. Anthony Sermanova, 50 seconds in the lead of this moment. 50 seconds. Kan je dat niet echt gebruiken?